Goedemorgen lieve mensen, dit is Lumeria met het positieve bericht van 28 april. En we zijn vandaag een 75-12-3 dag. Wat een mooie dag. Heerlijk. Wellicht heb je een lekkere vrije dag genomen, zodat je een heel lekker lang weekend hebt. Dat zou fijn zijn. Eens even kijken, wat voor kaart? De vlinder. Ah, zo mooi. Transformatie is mooi. Oh, het is iedereen transformeert. Iedereen. Niemand uitgezonderd. Ook al ben je 89 jaar, heb je alles gedaan volgens je kinderen wat helemaal niet goed is, dan nog transformeer jij en transformeert iedereen om je heen. Iedereen transformeert. Altijd. Als de spirit van de vlinder voor je fladdert, weet je dat de focus ligt op de prachtige schoonheid en lichtheid van het bestaan. Wees blij dat je de gave hebt om creatief te zijn in het leven. Transformatie is onvermijdelijk als je opgroeit en bloeit tot de meest krachtige versie van jezelf. Maar als je inderdaad doet, je zult inderdaad door lastige fases heen moeten als je bepaalde stukken van je leven die niet langer bij je passen, loslaat. Zelfrelaties dienen mee te veranderen met je nieuwe zelf. Als je je focus op de schoonheid en niet op het probleem, als je jezelf niet te serieus neemt en ervoor kiest om speels, liefhebbend en blij te zijn, zul je spoedig het wonder kennen dat je ziel door jou wil ervaren. Vandaag is een dag om blij te zijn. Dus fladder erop los. Kijk om je heen en zie de schoonheid die overal is en die iedereen in zich heeft, inclusief jezelf. Heerlijk. Geniet van deze dag. Ga lekker je huis schoonmaken. Het is een creatieve, leuke dag. Het is een lekkere doedag. Heerlijk. Ik wens jullie een mooie dag. Dag allemaal.